Initiatiefgroep benadeelde reisagenten vindt het niet in de haak dat airlines die vliegen van Paramaribo naar Amsterdam vice versa speciale actietarieven en regels speciaal voor een door hun geselecteerde groep reisagenten hebben. De groep vindt dat dit het ondernemerschap, bevordering van toerisme en werkgelegenheid in gevaar brengt. De KLM begon er eerst mee omdat IATA-agenten onderling in te delen en heeft alleen aan 4 reisbureaus goedkopere tarieven en extra bagageverkoopmogelijkheden gegeven. Daarna begon ook de SLM met een selectiemodel toen die zag dat er geen tegenacties kwamen tegen de KLM. Gelukkig heeft de SLM ingezien dat alleen in partnerschap en wederzijds voordeel deze sector tot bloei kan komen, zegt de organisatie. De SLM heeft toen haar besluit teruggedraaid. Volgens Vinesh Kanhai van de initiatiefgroep moest de associatie van Surinaamse reisagenten ASRA de situatie aanpakken. Dat gebeurde niet, vandaar dat er een groep is gestart die wel wat doet. Zij moeten dan opkomen voor de ASRA-leden. Maar ik bedoel van, het speelt al een geruime tijd, misschien een maand of 2 of 3. En als KLM zo'n tarief gelanceerd heeft, betekent dat ASRA gelijk moet inspringen. Maar het kan zijn dat ze hebben ingespeeld, maar ga je 3 maanden lang zitten? En als er geen oplossing komt, wat ga je doen? Ga je nergens van terecht? Kom je nergens van terecht? Want de kleine bureaus die worden gewoon benadeeld. En jullie als grote reisagenten die worden bevoordeeld. Want je eigen ASRA-leden probeer je nu te benadelen. Want ASRA moet eigenlijk gewoon sowieso opkomen voor die mensen. Dat hebben ze niet gedaan. Hetzelfde ook voor actie van SLM. Maar die hebben we, gelukkig hebben we snel ingespeeld dat alle reisbus nu kunnen verkopen. Want wat de ASRA daaruit haalt, ASRA probeert de mensen individueel naar de airline te sturen. Dan vragen ze mij nu van, meneer Kanhai, waarom betalen wij dan maandelijkse contributie aan ASRA? Dan is dat niet meer nodig als ik alleen moet gaan vechten. Kanhai zegt verder dat de actiegroep nu gesprekken aangaat met de regering om de situatie aan te pakken. De organisatie is volgens hem geenszins bezig met het creëren van chaos, zoals door de ASRA wordt beweerd. De initiatiefgroep komt op voor alle benadeelde reisagenten en ook de teleurgestelde ASRA-leden, geeft Kanhai aan. Onze volgende stap gaat nu zijn dat we eerst de Stichting Toerisme Suriname gaan benaderen. Want die was ook afgelopen vrijdag op onze vergadering. Die heeft ook geluisterd naar ons toe. Heeft ook een aantal opties gegeven. En nu gaan we proberen om de minister van TC te contacten. En daar dan alles dan opgelost zien te krijgen. We hebben niet een groep gevormd van aparte cellen, de reisbureaus zijn mee. En dat proberen wij te doen. Dus als ze willen praten en dergelijke doen, zijn we altijd open. Maar aan de andere kant probeert ASRA ook naar buiten te brengen dat ik een onruststoker ben tussen de agenten. Als ik vandaag een onruststoker zou zijn, zou niemand vandaag de actie van SLM kunnen verkopen. Want er zijn 2 groepen geweest die ervoor gezorgd heeft dat SLM heeft opengegooid voor iedereen. Ik ben op de voorgrond, ik ben de media en dergelijke. En er is een andere groep die vanuit de kant van de regering op directieniveau heeft geholpen. Vinesh Kanhai van de initiatiefgroep benadeelde reisagenten. Deze groep vindt het niet in de haak dat airlines die vliegen van Paramaribo naar Amsterdam speciale actietarieven en regels voor een geselecteerde groep reisagenten hebben.